te zijn in. Nou, daar zijn we weer hoor. Ik weet niet wat er fout is gegaan. In één keer werd ik eruit geknikkerd. Are you trying to sign in? Nee, I am already signed in. Dus is de tweede live. Daar, ik snap er niks van. Dus komen jullie weer. Rare actie dit. Sorry mensen, ik werd in één keer uitgeknikkerd. Rare actie. Oké. Lucien, jij zei toen in de auto tegen mij. Als je zo je tumor ziet, dan is het best wel verdrietig wanneer je thuis zit. En je ziet dat het best wel een grote tumor in je hoofd hebt, hè? Ja. En dat maakt je een beetje verdrietig, bang. Mm-hmm. Ja. Ja. Mm-hmm. Maar je hebt ook nog gelopen om je dingen te regelen. Ja, ik maak moeite. Ja. Ik wil niet blind worden, dus ik blijf moeite maken. Ja, want je kan nu al slecht zien door ik die... Ja, heel slecht. Ja. Echt slecht. Slecht horen. Ook slecht horen, want de tumor die drukt. Ja, drukt op die spieren. Ja. Mm-hmm. Wat we vandaag tot nu toe hebben gedaan, ben je daar tevreden over? Ja, echt tevreden. En vanaf ik jullie heb ontmoet, ik ben veranderd. Ik zie er nu heel goed uit. Mm-hmm. Ik kan lekker baden, ik kan lekker nu fris zijn. Ja. Dankzij jullie. Nou, dankzij je zus ook die in huis heeft genomen dus natuurlijk. Dat, hè, maar dankzij jullie dat het zo ver is gekomen dat ze me in huis heeft genomen. Omdat ze bepaalde dingen gezien hebben en dus gezien hebben dat het niet kan. Nee. Het kan niet, dus daar moeten ze een stap maken. Dus daar is zij een stap gemaakt. Ja. Maar meer dank aan jullie beiden, mevrouw Kamerlid en mevrouw Gloria. Ja. Mm-hmm. Hoe noem je ons? Mama. 100%. Ik heb nou een zesde zoon erbij. Ja, mama. En jij voor de eerste keer. Ja, er ging iets mis, ik weet ook niet waarom. Ik hoop dat jullie dat maar kunnen zien. Maar wat we nu hebben gedaan, we hebben dus ingeleverd bij Amilof. Hoe dat ding? Ik vind Amilof of zo. Het is een, in elk geval, dat is een regeling die in Suriname bestaat, zodat mensen in het buitenland geopereerd kunnen worden. We hebben die stukken ingediend vandaag. Geneeskundige commissie die stuurt het door naar Colombia. Colombia gaat kijken naar de medische medical report van de neurochirurg. We hebben zelf met de neurochirurg gesproken. En we hebben de tumor ook gezien. Best wel een grote. En nu is het dus afwachten. En hebben we ook geen idee wat het zal kosten. Betekent dus wel dat SZF een gedeelte zal betalen natuurlijk. Sociale zaken waarschijnlijk een deel. En dan zouden we pas weten wat is het deel dat hij zelf moet gaan betalen. Dat weten we nu nog niet. Dus maar we willen wel even het verloop vertellen. Zodat we weer wanneer we komen dat jullie weten waar het over gaat. Want nu kan ik niet zeggen stort money, want nu is er om mijn money af van nodig. Dus nog geen money kon, het hè? Te wasabi. Ja toch, anders dan dat niet. Ja toch, Azan, precies. Dus Lucien is in elk geval blij, hij is bij zijn zus in huis, hij kan elke dag douchen, hij ziet er inderdaad keurig uit. We zijn blij dat we hem hier vandaan hebben gehaald, want hier achter woonde jij, hè? Ja. En hij zegt mama Carmelita, mama Gloria, mama kijkt u, nee mama, dat is wel lief. En we zijn blij dat we hem kunnen helpen, we hebben pasfoto's net gemaakt, ik heb alles gekopieerd. Alles is gedaan met het geld dat ik al gekregen heb. Heb ik wat kunnen betalen natuurlijk aan de kosten net voor pasfoto's en zo. Maar we weten nu nog niet wat de kosten zullen zijn. En toen heb jij gezegd, als je naar Colombia gaat, wie moet met je mee? Ja, mama, maar één van jullie twee. Maar iemand moet met me mee. Mm-hmm. Dus als jullie gaan starten jullie ietsje extra dat mama Gloria of mama... Kamerlita met me mee kan. Maar die gaat alleen niet kunnen. Ik weet het. Ik heb net ook even gevraagd aan die mevrouw. Ik zeg, kan hij een begeleider mee? Want hij ziet al slecht. Ze zegt, dan moet het wel een hoge uitzondering zijn. Maar de betaling van een begeleider moet je dus persoonlijk doen. Maar tegen die tijd gaan we kijken wie van ons tweeën mee kan. Om je bij te staan of iets anders. Maar het is in elk geval belangrijk. Waarom vertellen wij dit? Om te laten zien. Want we zijn aan de slag gegaan met Lucien. Lucien heeft dus niet drie tumoren, maar één flinke. Hè, Carmelita? Ja, we hebben het allemaal gezien. De dokter heeft het helemaal laten zien op het scherm. Het is een flinke van 6x6x6. Dus best wel groot eigenlijk. En dat drukt op de zenuw, waardoor hij dus minder goed kan zien en ook minder goed kan horen. Dus dat moet verholpen worden. Als de tumor verwijderd is, hopen we met succes, gaan vanuit. Dan kan hij weer gewoon zien en horen. En daar gaan we voor. Ja, want de dokter zelf durft het hier niet aan, hè? Nee.
Want ik vroeg hem, wat zei hij, wat kan er gebeuren? Je kan blind worden. En? Hij zei, of je kan doodgaan, of je kan blind worden. Ja. Mm-hmm. Dus in elk geval, wat ik ook moet zeggen, Lucien, jij bent ook zelf gelijk aan de slag gegaan. Ja. Je bent je eigen stukken gaan halen, je bent naar het ziekenfonds gegaan, je hebt al die dingen gehaald die je moest halen. En zo hoort het ook. Hè? In ons don't heb je van niks maar lolo, you lolo ook toeschreven. En straks kreeg je ook nog wat busgeld, want alles tikt aan. Mm-hmm. Maar we willen je op de hoogte houden. We zijn bezig met Lucien. Waarschijnlijk word ik maandag gebeld om te horen hoe of wat, wat ze in Colombia zeggen. En dan ga je paspoort maken, maar dan moet je nog gaan maken. Hè? Ja. En ja, en dan is het een koffer kopen. Mm-hmm. Spullen. Een paar spullen en dan waarschijnlijk vliegen naar Colombia. Ja. Ja. Het was even een geloop en een gerij en een op en neer, maar we zijn blij. Hij moet naar Houten, zeiden maar. Vredenburg moet je gaan. Dus dat is niet gelukt vandaag, dan ga je maandag zo vroeg mogelijk doen. En dan heb ik vandaag teruggebeld naar het ziekenhuis van die mevrouw van de geneeskundige dienst, gaf me aan. De dokter kan een briefje meegeven en dan kunnen we versneld je paspoort krijgen. Dus heb ik gelijk gebeld. Dus ik hoor maandag of het gelukt is. Want juist deze week, volgende week, beginnen de neurochirurgen met een missie van operaties. En pas de 21ste. Dus ja, maar goed. We zijn in elk geval blij. En voel je goed? Tenminste, hoe je nu niet hier meer slaapt. Ja, heel goed. Dankzij jullie. Ik zeg telkens dankzij jullie, het is echt veranderd. Ik voel me niet goed, de dingen van me blijven nu bij mij. Ik hoef niet bang te zijn wanneer ik slaap dat ik op ga staan en mijn spullen kwijt heb. Mm-hmm. Weet je dat? Dankzij jullie. Ik weet waarom ik dat zeg hoor. Ja. Want als ik jullie nooit had ontmoet, zou het zo blijven. Maar zo naar Gado toch? Ja, dus naar Gado, Gado, make you con legja. Ja, net hier om de bocht. Ja, toch? Hebben we, en toen heb je ons verteld, ja. Je bent ook niet verlegen geweest. Nee. Je hebt ons je papieren nee, laten precies. zien. En van, kunnen jullie me helpen? En dit is er aan de hand. En daarvan hou ik toch, toen ik jullie gezien heb en geweest heb, hebben jullie gelijk stappen genomen. Ja. Jullie zijn niet gaan zitten. Nee. En daar begon ik me goed te voelen. Mooi zo. Ja. En Carmelita zei gelijk, je gaat de scan voor hem betalen. 350 ja. SD. Heb je ook betaald. Alles werd daar gelijk gedaan. Jullie hebben echt eraan gewerkt. Dus ja. Daarom zeg ik. Ik weet niet dat ik jullie moet bedanken hoor. Ik laat alles over aan God. Mm-hmm. Maar ik zeg aan die mensen, als jullie een bijdrage gaan leveren, lieve jullie een bijdrage dat mama Carmelita of mama Gloria met me mee kan komen. Dat vraag ik. Dus met tak Spaans gelijk. Kom eens staan, kom eens staan. Moet bien, moet bien. Maar goed mensen, dat is dus fijn om te zien. Lucien, misschien wil je nog even zwaaien naar de mensen. Oh ja, ik bedank jullie alvast. Mooi zo. Ja, bedankt. Oké, mensen, dus dat was het weer vanuit Wakker Passie. We zijn even komen zitten. Ik denk dat moeten we wel even live aangeven. Mijn programma Rezen naar huis. Carmelita kwam mij halen. Rezen naar Lucien om ze tussen 11:30 en 12:00 te zijn. Mm-hmm. Naar de arts, naar het ziekenhuis in de poli. De arts heeft met ons gesproken, alles laten zien. En we hebben goede hoop. Ik geloof niet dat Garopoto zomaar tapa man passie. Isabi toch? En Isabi, we doen het samen. Mi apu yopi van nodo min. Maar doen we mi wang. En tegen de tijd dat we exact weten wat er nodig is, want een gedeelte wordt vergoed door SNF, een gedeelte door sociale zaken, dan wanneer we weten wat blijft er over voor hem om te betalen, dat we barco bakken, actie jeppie, we beggie bakken, we jeppunu. Met Lucien voor 44 jaar kan de abonboenli die bakken. En dat je zorgt dat je zorgt je ching, zorgt je schreef, dat alibi kon bakken. Want gade, nou een gade voor second chances, de derde, vierde kansen krijg je bij God. Dus dank jullie wel voor jullie support. Deel deze live zoveel mogelijk. We wilden jullie gewoon op de hoogte houden hoe het staat met Lucien, die we toen hebben gezien bij de make-over van de daklozen. Die ook niet heeft geschroomd om hulp te vragen. Carmelita Jompo kon gelijk in Atori. We hebben hem geld gegeven. We zijn vorige keer geweest. We hebben een beltegoed voor hem gekocht. Dus hij moet er zometeen ook weer beltegoed voor hem kopen. Dat hij in elk geval bereikbaar is als hij ons een miscall geeft om te kunnen bellen. Alasani na Boonsani. Ja, ten aanzien van Teixeira kan ik het gelijk doen, zeggen. Teixeira werden wij gebeld. Vandaag is vrijdag, we hebben woensdag gebeld. Toen waren we nog in Kommerwijnen. Dat het niet zo goed ging met Teixeira thuis. Wij zijn gereisd om Teixeira op te halen. Te brengen weer naar het ziekenhuis. Gebeld met de kinderarts. Teixeira had 40 graden koorts.
We zijn gisteren weer bij hem geweest natuurlijk. Hij wilde dat ik bij hem slapen, maar je mag daar niet slapen voor grotere kinderen. Het gaat je nu iets beter. Hij zit weer aan het infuus. En moet even kijken of hij weer met chemo gaat beginnen. Dus ook daar zijn we mee bezig. En ja. Tot de volgende keer. Ciao, ciao.